Goeiedag iedereen te Zaamslag, provincie Zeeland. Dus hier op zaterdag heb je hier ook een marktkraam in het centrum. Maar bijzonder opvallend, dus hier aan de overkant is er geen buurtwinkel meer. Het is al enige tijd dat die Spar verdwenen is. Het is wat vreemd ook dat een dorp toch wel van 3000 inwoners geen buurtwinkel meer heeft. Die locatie is wel 13 kilometer van Hulst, dus eventueel voor de supermarkten daar. En de andere kant 8 kilometer naar Terneuzen, maar ook voor het commerciële gedeelte moet je toch wel 10 kilometer rekenen. Bon, een lokale bakkerij, dat is er wel aanwezig. Ook nog interessant hier de brandstofprijs in Zaamslag. €1,89 voor de benzine. Dat is een heel stuk duurder dan in België.